Welkom bij weer een nieuwe Sale zoekt het uit. In elke aflevering duiken we in een actueel onderwerp om de relevantie, toepasbaarheid en toegevoegde waarde ervan te onderzoeken. En deze aflevering gaat over de CSRD. De CSRD, de Corporate Sustainability Reporting Directive. Deze nieuwe wet van de EU vraagt bedrijven om meer inzicht te geven in hun duurzaamheidsprestaties. Maar wat betekent dit precies? Hoe gaat het invloed hebben op deze bedrijven en op ons als consument? Ik ga op onderzoek uit en stel mezelf de vraag: gaat het verplicht stellen van het rapporteren over milieudata, zoals bijvoorbeeld een voetafdruk, ons helpen om de duurzame transitie te versnellen? Europa verplicht ondernemingen om hun data over milieu te gaan publiceren. Het gaat hierbij bijvoorbeeld over de uitstoot van broeikasgassen die een organisatie veroorzaakt, maar ook over de uitstoot van de gehele keten om een product of dienst te kunnen produceren of leveren. De Europese Unie probeert op deze manier ervoor te zorgen dat bedrijven transparant worden over bijvoorbeeld hun CO2-voetafdruk. Welk bedrijf doet het goed als het om milieu gaat en welk bedrijf kan misschien nog meer stappen gaan zetten? De vraag is echter of consumenten en ondernemers andere keuzes gaan maken als deze data bekend wordt gemaakt. Sybren, jij hebt ChatGPT gevraagd of de CSRD ons nou gaat helpen in het versnellen van de duurzame transitie. Vertel. Klopt. ChatGPT die denkt van wel, om de volgende drie redenen. Dus het zorgt ten eerste voor meer transparantie, dus de stakeholders die zijn beter geïnformeerd bij hun beslissingen. Daarnaast zorgt het er ook voor een stimulans om het imago te verbeteren. Dus ze gaan dan ook processen en producten verbeteren daardoor. En als laatste zorgt het ook voor het bevorderen van duurzame investeringen, want de milieu-impact die wordt nu dus ook meegenomen bij investeringsbeslissingen. Maar dit heeft natuurlijk alleen effect als de richtlijnen ook echt geïmplementeerd en nageleefd worden. Duidelijk, dankjewel. Laten we eens gaan kijken of deze duurzaamheidsverslagen ook echt gelezen gaan worden. Hallo, met Judith Kool. Judith, jij bent financial expert bij het COA. Ja, ik ben business controller bij het COA. We zijn nog niet CSRD-plichtig, dus, maar we hebben wel een start gemaakt met impact reporting. Juist, en jullie kijken natuurlijk ook net als de rest van Nederland uit naar wat gaat die richtlijn precies voor jullie organisatie betekenen. Ja, dat klopt. We rapporteren al wel over duurzaamheidsonderwerpen door impact reporting al op te pakken. En dan hebben we eigenlijk ook al een start gemaakt als we wel eventueel CSRD-plichtig worden. Duidelijk. En wat betekent het verplicht publiceren van milieudata voor financiële mensen? Nou, die is denk ik best nog wel spannend, want financiële mensen zijn er met name natuurlijk met financiën bezig. En nou, milieudata ziet er natuurlijk wel anders uit. CO2-equivalenten zijn wat anders dan de euro's. Aan de andere kant zeg ik, ja, we hebben ook ooit overstap van de gulden naar de euro gemaakt. Dan kunnen we ook een andere overstap maken naar een CO2-equivalent. En dan weet je op een gegeven moment ook wat de waarde is van 1 ton CO2. Juist, dus jij zegt, financiële mensen zouden in de toekomst zeker ook milieudata kunnen controleren? Ja, dat denk ik wel. Of de niet milieudata, dus echt niet de cijfers zozeer, de sociale kant, hoe je dat kan meten. Dus, maar dat blijft gewoon ook een zoektocht voor, denk ik, ook accountants, voor controllers in een bedrijf. Dus die zal wel lastiger worden, dat onderdeel. Ja. Nu is er sprake van de duurzaamheidsverslaggeving opnemen in het gehele jaarverslag, met ook daaraan de koppeling van een accountantscontrole. Is dat nou een slimme zet? Ja, ik denk dat je zelf die expertise in huis moet zien te krijgen. Dus dat jij aan de voorkant gewoon zelf al voldoende kennis moet hebben van dit soort data. Ja, ik zou echt zeggen, ga ook een opleiding volgen. En dan kan jij ook samen met die accountant daarnaar kijken. Ik geloof niet dat de accountants straks meer expert zijn hierin dan dat de interne financials of auditors hoeft te zijn. Ik zou meer investeren ook aan de voorkant van waar willen we naartoe. Dus daar zou ik eerder mee beginnen. En dat je daar met je bestuur, met je directie echt een visie op hebt. Dus het is een kans en een risico. En als je niet aan de voorkant goed bezig bent in je bedrijf, zeg maar, de juiste impact te maken, en je laat alles over aan een accountant, ja, dan loop je aan de achterkant risico dat je niet met de juiste dingen bezig bent. Dus als ik aan jou vraag, gaat nou deze CSRD-richtlijn ons helpen om die duurzame transitie te versnellen? Wat zou jij daar dan van vinden?
Als je hem alleen ziet als een rapportageverplichting, dan helpt hij niet. Als je hem ziet als een kans om de uitkomst van jouw doelen onwerkelijk te verduurzamen, en daarin haal je mooie resultaten en dat kan je uiten in je CSRD, ja, dan is het echt een kans. De CSRD en biomimicry, wat heeft dat met elkaar te maken? Ja, zoals u al zult begrijpen, eigenlijk heel weinig. De natuur kent bijna geen controle en toetsing, behalve het ecosysteem in zijn geheel. Het ecosysteem zorgt ervoor dat zwakke broeders worden opgegeten, dat dieren uitsterven. En zo wordt op een natuurlijke manier eigenlijk het kaf van het koren gescheiden. Toch hebben we te maken met een ecosysteem wat volledig in balans is. En dat zal ik u even uitleggen. We hebben hier een watertje, dat ziet u hier, wat een belangrijke rol is natuurlijk voor de voeding van allerlei organismen. Beplanting speelt daar een hele belangrijke rol in en ook de hoogte van de beplanting, de bomen. Alles met elkaar is eigenlijk in balans. Als er te veel van het een is, komen er weer meer aanvallers. Zijn er te veel aanvallers, dan zullen die zich ook automatisch weer verkleinen als groep, omdat er geen eten is. Vindt u dan helemaal geen verstoring plaats? Zeker wel. U kent hem waarschijnlijk wel, de bever. Zit ook in dit beekje, in deze Sprengerbeek waar ik nu op dit moment in sta. De bever herken je aan zijn oranje slagtanden. En die heeft hij ook een beetje huis gehouden. De bever gaat namelijk een dam bouwen. En dat doet hij met behulp van hout. En dat hout, dat zorgt ervoor dat dat wordt omgezaagd, gebeten met zijn tanden. Daardoor gaan heel veel bomen dood. Klopt. Maar het heeft een functie en dat is het verschil tussen de mens en de omgeving en het ecosysteem. Want de functie van het omknabbelen van de boom is eigenlijk dat er meer licht komt. En als er meer licht komt, dan gaat er weer meer begroeiing komen. En als er weer meer begroeiing komt, dan zullen insectjes, reptielen zich weer kunnen ontwikkelen, waardoor er weer meer ooievaars en dergelijke komen. Het ecosysteem wordt dus verrijkt omdat juist de bever plaats maakt voor wat lagere begroeiing. Dat zouden wij als mens ook moeten doen. Wij zouden weer onszelf moeten aanpassen aan het ecosysteem. Niet alles eruit halen, maar zoeken naar een oplossing. Dat we met elkaar weer in balans komen en het ecosysteem centraal stellen. Ik ben vandaag op bezoek in gemeente Renkum, op het gemeentehuis bij de wethouder duurzaamheid Joa Moes. Joa, vanaf dit jaar gaan bedrijven milieudata publiceren. Denk jij dat de gemeente deze data gaat gebruiken? Terechte vraag. Op dit moment handhaven we de wet Milieubeheer. Daarvoor gaat de omgevingsdienst, gaat een controleur, die gaat naar een bedrijf toe. Die gaat kijken, kun jij investeringen doen die je binnen 5 jaar hebt terugverdiend. En dat is dus best wel arbeidsintensief. Je moet daar naartoe, je gaat door de boeken heen. Je gaat kijken op het bedrijf zelf. En ik kan me voorstellen dat met goede milieudata, die betrouwbaar zijn, je die controles veel makkelijker kunt doen. Je kunt op het bureau, aan je bureau, bij de omgevingsdienst al de eerste controle doen. Om dan vervolgens misschien heel kort bij die ondernemer langs te gaan. Dat voelt dan ook minder bezwaarlijk voor zo'n ondernemer. Die is daar minder tijd aan kwijt. En wij kunnen misschien wel veel meer bedrijven op die manier controleren, waardoor we sneller gaan. En denk je ook dat we het voor andere doelen kunnen gebruiken? Zoals bijvoorbeeld kijken naar circulariteit, dus ook andere thema's dan energie? Ja, we zijn in de groene metropoolregio Arnhem-Nijmegen heel erg bezig met het onderwerp circulariteit. En daar proberen we dus ook de grondweg- en waterbouw, maar ook de bouw zelf circulair te maken. Maar het zou ook interessant zijn om te kijken of bedrijven aan zich hun processen meer circulair kunnen maken. En als ze dat gaan publiceren, kunnen we daar ook meer effectief beleid op maken. Want op dit moment, zoals met zoveel in overheidsland, doen we ons best goed beleid te maken, maar we weten voor de helft niet wat we aan het doen zijn. Zeg ik maar heel eerlijk. Ja, en met goede data kunnen we ook veel beter beleid maken. En zou dat dan ook betekenen dat we bijvoorbeeld bedrijven die de goede dingen doen gaan belonen? Ja, ik denk dat dat een interessante optie zou zijn, want wat wij als overheid heel goed kunnen is straffen, handhaven. We kunnen subsidies verlenen, maar wat we nog veel te weinig doen als gemeentes, maar ook provincie en rijksoverheid, vind ik, is dat we koplopers belonen voor de stappen die ze zetten.
Welkom. Ik zit hier met Nando van de Groot Installatiegroep. Wat doen jullie precies bij De Groot? De Groot is een familiebedrijf. En wij doen eigenlijk hoogwaardige technische installaties ontwerpen en installeren en onderhouden. Eigenlijk alles wat we nodig hebben in een gebouw. Ja, dat klopt. Dat is correct. En deze aflevering gaat over de CSRD. Mm-hmm. Wat betekent die duurzaamheidsverslaglegging nou voor jullie als bedrijf? In eerste instantie heel veel werk. Maar we zijn gewoon begonnen. En eerst maar eens in beeld gaan brengen. Wat zijn de eisen? Mensen binnen de organisatie betrokken. Met name de financiële afdeling. Mm-hmm. Informatie verzameld, data verzameld. Van waar moeten we nou eigenlijk over rapporteren en hoe pak je dat aan? Maar ook eigenlijk begonnen met de materialiteitsanalyse. En het in kaart brengen van onze stakeholders. Die we inmiddels ook uitgevraagd hebben op dat gebied. Ja. En zien jullie nou ook al effect binnen het bedrijf van alle werkzaamheden die je op dit moment hebt ondernomen? Ja, awareness. We hebben ik heb in eerste instantie de opleiding Chief Sustainable Officer gedaan. Dat is een jaaropleiding geweest. Op basis daarvan hebben we eigenlijk het managementteam een masterclass aangeboden. Van 2 dagen waarin we ze hebben verteld over duurzaamheid. We gaan nu met alle hoofden van afdelingen aan de gang. Dus er begint echt wel awareness te komen binnen de organisatie op een breed vlak. Je had het net ook al, de koers van De Groot richting dus een duurzame toekomst. Welke werkzaamheden zijn voor jullie op dit moment echt essentieel om dat te kunnen doen? De complexiteit is, we zijn een dashboard, klimaatdashboard aan het bouwen in Power BI. Voor de scope 1, 2, 3 upstream en downstream proberen we nu zeg maar data te verzamelen. Ja, dus de volledige voetafdruk in beeld te brengen. Ja. En de complexiteit zit zeg maar in de kwaliteit en de validatie van de data. Ja. En zie je dan de CSRD hierin als meer als een kans of is het meer een risico? Nee, het is absoluut een kans. Ja. Je wil als organisatie future-proof worden. En als je nu niet in beweging komt, dan denken wij dat we de slag ten opzichte van de concurrentie gaan verliezen. Dus het is absoluut een kans. Ja. Wat zijn jullie verwachtingen voor de markt en jullie klanten, maar ook jullie leveranciers, als jullie dus moeten gaan rapporteren over die eisen in de CSRD? Nou ja, verzekeraars en banken die proberen al een beetje druk te zetten op ons. Hè? Dus als je een strategie op het gebied van duurzaamheid hebt, en je hebt al een stuk verslaglegging daarover, dan kan je al reductie op rentes krijgen en kortingen op premies. En je ziet ook wel dat we zijn nu met een aantal projecten bezig die vanuit de overheid aangestuurd zijn. En daarin moeten we bijvoorbeeld al 30% circulariteit aantoonbaar maken door de installaties die we aanbieden. En dat geeft al toegevoegde waarde. Dus we krijgen wel steeds meer vragen over hoe gaat De Groot om met duurzaamheid. En kan je iets laten zien hoe dat je dat aanpakt op dit moment. Ja. Dus positief. Ja. Ja. In een poll op LinkedIn hebben we ons netwerk de volgende vragen gesteld. 1. Vinden we het een goede ontwikkeling dat bedrijven moeten gaan rapporteren over duurzaamheid in een jaarverslag? En 2. Denkt u dat bedrijven gaan veranderen omdat ze hun CO2-uitstoot moeten gaan rapporteren? De respons op beide vragen was 100% ja. En dit betekent dat ons netwerk gelooft dat de CSRD-richtlijn gaat zorgen voor versnelling in de duurzaamheidstransitie. We kunnen dus concluderen dat ons netwerk erg positief is over de CSRD-richtlijn. Marije, jij bent expert op het gebied van transities en gedrag. Gaat het rapporteren over deze financiële milieudata ons nou helpen versnellen in de duurzame transitie? Kijk, het is de grote vraag of wij door meer transparantie over die voetafdruk ons gedrag gaan aanpassen. We krijgen meer inzicht en dat betekent dat bedrijven waarschijnlijk hun processen gaan veranderen, andere keuzes zullen gaan maken voor materialen, dus betere materialen,
Want anders raken ze misschien wel klanten kwijt. Daarnaast zal de overheid meer handhaving gaan toepassen. Want ze kunnen dit nu efficiënter uitvoeren. Ook dit zal een stimulans meebrengen om als organisatie verder te willen verduurzamen. Dat betekent dat door meer inzicht en meer handhaving er een nieuwe balans ontstaat in ons ecosysteem. Dus een versnelling gaat nu eindelijk gebeuren? Jazeker, de CCD-richtlijn is dus... duurzaam!